Er is van alles te beleven in de Skans. Er wordt sport, terug squallenbeen en ouderen strijden er alle dagen om de ere. Ook het theaterseizoen stiert weer van de door. Toch spinnen te zwargen over de toekomst van het centrum dat in 2013 failliet verklaren is. De Skans bloot iepen, maar het imago is schijnt, zei de FNP. Nou, dit zit al een paar jaar en dit kostte dus heel, net alleen een curator, maar er is een forse imagoskeer. En dat kan deze Skans net hebben, dus er moet zo gauw mogelijk een oplossing komen en deze Skans die moet renoveerd worden. Nevens de FNP kiezen de gedieksters ek voor renovatie in plak van nijbouw tussen twee squallen in. Opknappen de boel dus, zei de FNP. Gooi je er een miljoen aan en dat is weer een fantastisch gebouw. West, zeker nog 4 jaar met fruitkasten en een nijbouw. Dan praat we om een bedrag van 10 miljoen euro. Nou, we kennen al het verhaal van het Polderhaardkanaal of Polderhoofdkanaal. Had uiteindelijk meer dan 10 miljoen extra kosten. Dus de vraag is van, kan dit college deze zaak wel doen? Na je week is er een rietsgeerkomsten. Jeder wil het college net reageren op deze kwestie.